mensen. En vandaag hebben wij een sketchvideo. We zijn nu bij Cindy. Je ziet haar daar eten. En ja, we hebben vandaag een sketchvideo. 7 type moeders die je tegenkomt op de stal. Dus veel plezier met kijken. Dit is nou Cindy. Het is een gevaarlijk kind. Hij beweegt oren. Kom op, Cindy doet niks. Goed, Cindy. Oh kind, je gaat zo rijden. Doe wel voorzichtig, hè. Doe goed je cap op. Yeah. Zo. Zo. Ja. Zo. En nee, je gaat echt niet met de zweep rijden, hoor. Nee, je gaat echt niet met de zweep rijden. Dan schrik ik de ponytje van en dan gaan ze op hoor. Nee. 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 Kind, je bent gevangen. Gaatjes wel, ik moet nu de dokter bellen. Mam, doe even normaal. Het gaat wel, hoor. Kijk eens wat ik allemaal voor je gekocht heb. Kijk, een cap voor 500 euro. En nog een poetskist met heel veel worstels erin. Mam, ik vind het echt super lief dat je het allemaal voor me doet. Maar het hoeft niet. Ik heb al genoeg paardenspullen. En ik heb zelfs haar eigen pony. Kijk, Cindy. Ja, schatje? Doen? Waarom is jij uit? Dat is heel erg vies, hè? Je moet straks 30 minuten achter elkaar douchen voordat je andere kleren aan mag. Punt uit. Mam, er is niks vies aan. Mijn kind kan echt 10 keer beter rijden dan jouw kind. Ja, jouw kind kan inderdaad best goed rijden. Best goed? Mijn kind rijdt als het beste. En jouw kind pakt helemaal geen piek van. Nou, jouw kind pakt er helemaal niks van. Dan kan ik brengen bij de manege, man. Nou, geen probleem hoor. Nou ja, eigenlijk wel een probleem. Maar je moet strikt om 5 uur voor het eten thuis zijn. Ben je niet strikt om 5 uur thuis, dan zie ik nog wel wat er met je gaat gebeuren. 5 en ze is nog steeds niet thuis. Sorry mam, ik ben te laat. Dat je een maand lang niet meer naar de manege toe mag. Yes, we zijn op de manege. Hoi Sandy. Oké, 3, 2, 1. Je liet het scheen. Dat moet je niet eens zeggen. Please, doe nou. Okay. Jouw kind kan echt niet rijden hoor. Oh, wacht even. Ja, doe maar. Is dat niet een gevaarlijk kind?